Een goeie middag en welkom hier op de tweede livestream van de Gouden Sambafoon. Deze keer op een gans andere locatie als gisteren. Je ziet het. Het is dus een poort en een soort van brug over het water richting een kasteel. Via de gezagde ruïne, kan ze nu wel zeggen. En voor de poort staat bewaker Twan met de Gouden Sambafoon. Het regent hier. Het is koud, dus ozelig. En als zich deze locatie wel weer stond, dan moest ze zo vlot mogelijk deze kant uitkomen, want dan mag zich kans op de €1000 shoptegoed. Als ze natuurlijk de locatie weet en als ze ook de rebus goed is opgelost. Het is hier nog verdacht stil. Er komen nog geen auto's aan. Neem eens op de fiets. Het enigste wat ik hoor is een paar vogeltjes die fluiten. Zalig. Als ze nu nog in het zuiden van de provincie is, dan moet ze wel heel hard door gaan rijden. Wil ze nog kans maken. Want we zitten nou wel redelijk noord vandaag. Gisteren zat er een Vols. Het uiterste puntje van Limburg, in de hoek van Limburg, het hoogste punt van Limburg. En nu zien we zien we een flink stuk de andere kant uitgegaan. Nog nemens te bekennen, hé. Dus wat ze willen zien, dan zal ik dich maar gaan spooien.
De 1000 euro shoptegoed, daar liet hij nog in vrede op immers te wachten. Dus de Max nog altijd kans. Want misschien is het dadelijk Van Dijk. Ik had ons een krentje kunnen meenemen. Waar ligt het kasteel? Waar ligt deze brug? Dus u ziet het woordje net in beeld landschap. Dus je kunt zeggen het is van een Limburgs landschap. Maar dan moesten we natuurlijk wel weten wat het is. En met de 2 hints die we hadden gegeven, dan komt zo een beetje in de buurt. Maar ja. Oh, en kijk stop. Dan stoppen mensen in de auto. Ja. Het is eerst. Kijk goed voor de hondenpoep. Daar ligt ook eens hondenpoep. Een beetje drassig. Een goedemiddag. Goedemiddag. Je bent de eerste. Ja, gelukkig. Ja, kom maar bij, kom maar bij. Je hebt de plek gevonden hier. Ja. Maar, Mijn vriend komt er nog aan. ja, eigenlijk alle tijd, want er is ook bijna niemand. Ja. Kom. Waar kom je nu vandaan? Ik kom van Wellerlooy en mijn vriend van Bergen. Dus ja, we dachten al geen heuvels, maar bergen. Ja. En kom maar bij, want we moeten denk ik eerst even omdraaien. Want jullie moeten wel nog het codewoord raden. Ja. Jullie hebben 1 kans. 1 per persoon of 1 met z'n tweeën? 1. 1. Oh nee. Oh. Jullie hebben nog even de tijd. Ik zie nog niemand anders hier komen, dus jullie hebben nog de tijd. We mogen overleggen natuurlijk. Ja, dat... Ik heb echt geen idee. Oh shit. Jawel, even goed nadenken. Wat staat er? Met C. Is dit C een plusje? C plus C? Laat natuurlijk niet een beeld zien, hè, van de mensen die nog willen komen en misschien raden jullie niet. Dit moet of een nummer zijn of een artiest zijn. Oh, wat is dit? Dat is echt... En het is een plus. Ja, dit is moeilijker dan gisteren, dat weet ik sowieso, ja. Oh, die was wel beter te doen inderdaad. Oei oei oei. Ja, ik heb het nu niet. Als ik het heb, dan zou ik het zeggen. Jullie zijn nog veilig, er is ook niemand anders. Nee. Oh. Denk rustig na. Hoe heet dat nummer? Ja, leuk. Van ja, maar als ik het nou bij jou kom van Nee, je mag eerst overleggen, ja. van Fabrizio, dat is even, hoe heet dat? Nee, dat is niet dit. Goed te wisselen. Kan niet. Nee, dat is een plus. Ja. Dit is echt goed. Het is wel moeilijk. Dit is heel moeilijk, ja. Dit is moeilijk, ja, dit is zeker moeilijker dan gisteren. Dit is alles, zeg maar. Dit is alles, ja. En je hebt nog een 7 van tijd. Ja, nou dat wel, Ja, ja, daar is maar niemand. het, Dat verbaast me eigenlijk. nou ja, we zagen die hints en toen zagen we dat bergen. Ja, op zich toen, Jullie waren al hier in de gemeente. nou, we hadden een vermoeden dat jullie ergens anders zouden staan eigenlijk. Ja. Dus eigenlijk, en die hints kwamen, dus ik denk nou, dat zullen ze wel ongeveer nou komen. Of dan zullen ze nou wel rond deze tijd aan een keer live gaan, dat was wel. Maar toen dachten we eerst, nee, dan zullen ze ergens anders staan. Maar toen zoomde die uit en toen zag ik die poort en dacht ik, nou, volgens mij ken ik Ja, dat. we waren in Bergen. Toen dachten we rijden hier Maar naar goed, het kasteel. nadenken. Dus
En nu zijn we hier. Ja, alleen ik had... Ja, alleen het codewoord nog. Ja. Het is zo lastig. Misschien even opzoeken wat anders rond was. Maar ja, dit kan een paar dingen... Mag je opzoeken? Nou ja, dit is gewoon een rebus, ja. Jullie mogen dingen opzoeken wat met vasteloven te maken heeft. Het heeft iets met vasteloven te maken in ieder geval. Ook dacht je mag niks opzoeken, maar... Hoe gaan we dit zoeken? Hè? Met... Dus ook andere mensen die nog niet hier zijn. Stel als dit codewoord fout is, dan hebben jullie nog kans om nog steeds een shoptegoed te winnen. Dus jullie moeten het goed hebben zometeen. Ja, we gaan... Daarachter is inderdaad ook nog iemand. Er staat iemand. Ik weet niet of die hier speciaal voor komt. Ah, die komt hier met het fietsje deze kant uit. Ja. En nu gaat de tijd er wel langzaam tikken. Ja, als iemand anders hem wel weet, dan is het... Daar komt iemand op het fietsje. Hallo. Oh, dit wordt spannend. En er komt nog een auto. Ja. En nu zijn we met 3 partijen hier. Ja, als we hem weten, dan geef ik een compliment, want ik weet het gewoon echt niet. Ik weet het ook niet. Ja, of we proberen het. Ja, je kunt iets proberen, maar... Die jij net zei. De volgende komt nu dus. Goedemiddag, hoi. Ja, ik kasseer ik het verlies. Ik weet het echt niet. Dan zou ik zeggen... Ja, anders zeg maar iets. Ja, dan doen we routewisser. Ja, Dat is fout. ja dat was het wel. Weet jij het? Goedemiddag, hoi. Goedemiddag. Dadelijk valt het klokje. Ik heb geen idee. Geen idee. 2 blokjes zeep. Je zegt het hardop. Oh, mag dat Ja, niet? dat maakt niet uit. Maakt niet uit. Dat weten andere mensen het ook. Dus misschien moeten mensen nog sneller gaan rijden. Persoon, mogen we 1 per persoon raden? 1 per persoon. Eén, niet meer? 1 per Eentje, persoon. ja. Ja? Ja. Ik weet hem nou. Echt? Ja. Niet. Ja, ik weet het. Ik weet het. Ik weet het, maar... Dit hebben we verder nooit meegemaakt, hè? Maar wat is het voor persoon? Ehm, Nee, ik ga het nou niet noemen. kan je ook niet een hint geven? Goedemiddag, kom erbij. Hallo. Jullie, ja, je komt natuurlijk ook voor de sammefoon. Ja. Zie je de rebus? Ja, die zie ik. Ja. Weet jij het woord? Nee. Is het een liedje of zo? Het kan van alles zijn. Heeft met vasteloven in ieder geval te maken, ja. We hebben een hele moeilijke rebus vandaag. Ja. Mag je ook opzoeken? Ja, je mag opzoeken, ja. Succes. Want jij weet het nu? Ja. Dat is balen inderdaad dan, ja. Misschien als we ons voordoen alsof we geen stel zijn. Misschien kan ik dat dan ook wel. Dus, Flink opgezocht hier. nee. Wat ga je opzoeken dan? Ja, dat weet ik nog niet. Ja, ik ben... Weet jij het? Nee, doe ik weet Ja. niet, ja. Ja, dat betekent dat anderen nog steeds kans maken als jullie het ook niet weten. Oh, een spanning hier. Bij Kasteel Blijenbeek en Afferen. hadden we niet moeten gokken. Nee, dat is stom. Dat is niet slim. Wil je gokken? Nee. Nee, ik ga ook niet gokken. Nee, dat zou ik niet doen. €1000 shoptegoed ligt hier voor het oprapen, maar ja, je moet wel het woord weten. En
En voor de rest zie ik nog niemand anders hier aankomen. Het blijft voor de rest heel erg rustig hier. Of zie je erachter? Nee, ook niet. Nee. Nee. Jullie hebben nog de tijd. Ja, maar het blijft lastig. Ja. Oh. Misschien moet je iets verder denken, weet ik veel. Misschien moet het niet te letterlijk zijn. Ik heb geen flauw idee, hè. Dus als iemand mij een prijs wil delen, ik heb het antwoord. Ik heb het antwoord, denk ik. Maar goed, Ja, denk ik. En dan? De hulptroepen worden ingeschakeld. De hulptroepen worden ingeschakeld. Ja, je kunt ook bellen, hè, met iemand. Ja, die weet het ook niet. God. En het blijft maar regenen hier. Ja. En we wachten gewoon rustig even af. Hij schakelt ook hulptroep in. Ja. Bij wie schakel je dan in? Met Of wie help je zusje. dan? Ja? Want zij weet veel van Vastelovend. Ja, die is op zich wel bij het tijdje aan. Jij wat minder dus. Ja, nou ja, ik ook wel. Maar ja, het is gewoon heel moeilijk, hè? Ja, precies. Ja, hij is lastig. Hij is, ja, ik durf het zo niet te zeggen. Nee. Ah, ja, maar één kans natuurlijk. Ja, precies, daarom. En dat maakt het lastig natuurlijk. Maar één kans. Ja. Ik stond op het punt om hem naar bed te brengen. Dacht ik, en die auto. Oké, dus denk nog even rustig na. Ja, Kijk er nog een keer naar, denk nog even een keer rustig na. Shang on the gang? Dat is fout. Is fout. Jammer. Helaas, nee. Nee, dat is ook helaas fout. kom bij de verliezer staan. Ja, ik heb bij de verliezer staan. Dan heb je nog één iemand staan. En dat betekent ook dat als jij niet weet, dat anderen nog steeds kans maken. Ja. Dat is ook aardig rustig hier. Hebben we ooit al eens zo lang meegemaakt, dit? Leuk. Ja, maar dit is ook wel echt, ja. Een pittige. Nou ja, een pittige. Misschien dadelijk als we het weten, niet meer. Ja, het is, ja. Het kwartje moet gewoon één keer vallen. Ja, precies dat. En dat weet natuurlijk ook niet als zijn camera erop staat. Ja, dat is nog lastiger. En voor de rest, zien we nog meer mensen komen? Ja, komt er nog iemand aan? Oh ja, de volgende auto. Dat is de volgende auto, ja. En er nog een auto, 2 inmiddels. Goedemiddag. Ze nemen even rustig de tijd, hè? Ja. Dat kan. Goedemiddag. Goedemiddag. Jullie hebben de plek gevonden. Ja, na enig omrijden. Ja, er niet door. Kom erbij, want jullie moeten nog natuurlijk eens oplossen. Je moet een codewoord weten. Je hebt maar één kans. Ik heb maar één kans om te raden. Oh, zeep. Ik ga meteen even hulptroepen aanzetten. Het heeft met, Heel slim. Ik had hem op Facebook aanstaan, dus ik heb een beetje Ik had meegevolgd. een telefoonboek een telefoon bij me had, maar schijnbaar niet. Even kijken. Of in de auto. Ja, zeg het maar. Even kijken. Even hulp van de Joekskapel inroepen. Hulp van de Joekskapel. De hulp van de Joekskapel. In één keer heel veel mankracht erbij dan. Ja, ik hoop het. Ik hoop Ja, het. iets met carnaval. Dus blijft lastig. Weet je nog steeds niet? Nee. Ja? Ja, lastig. Durf Ja. je niet te gokken? Je mag best helpen. Nee. Mogen wij niet wel helpen of wel? Nee, ik durf nog niet te gokken. Na de 2 geraden heb ik nooit... Het zijn nou 2 antwoorden fout, ja. Wat hadden jullie gegeven dan?
Het is iets met zeep, zou Ja, ik ik heb zeggen. al op Ja. het internet zitten zoeken, maar Dat zou ik ja, ook zeggen. geen idee. Maar Ja, ik was alleen aan het kijken op Facebook en toen zag ik dat ik dacht, oh, Gaan we dat is gewoon een even 100.000 keer doorsturen. Dat is inderdaad een nogal pittige rebus. Maar maakt het wel leuk. Het is iets met vastelovend. Ja, joh! Joh, ik heb En een misschien- prinses in huis, dus ik weet er alles Oh. van. En misschien dan niet te letterlijk nemen. Ja. niet te letterlijk. Nee. Het is een cryptische rebus. Ja, Zeer cryptisch. Zo maar via FaceTime. Nee, ja, nog niet. Nog weten we het niet. oh, mijn team reageert vanuit de overkant van de Maas. Ja, wat is het? Ja, daar Oh ja, oké. Ja, wat is het? Kunnen we niet in beeld laten zien? Jullie zien het wel. Nee. niet live bij alleen. Ja. Nou ja, we gaan nog eens even kijken, Duc. Hij is daar. Dat is mooi, hè? Het schijnt dat op Facebook een aantal woorden al in de rond gaan. Ik heb denken ja, ik wil wel één keer gokken. Mijn telefoon. Wil je hem één keer gokken? Spek en span. Spik en span. Ja, die krijg ik hier nou ook via Messenger. En die is goed! Ja, 1000 euro shop te goed. Oh, kijk eens, Duckie. Hoe ben je nu erbij gekomen dan? Nou, mijn schoonbroer die zei spek en span misschien. Dus, Nou, toch die de hulp ingeschakeld, dat heeft dus gebaat. ja. 1000 euro vastelovensgoed. Wat ga je ermee doen? Waar ga je vieren? Ja, hier in Siebengold gaan we vieren. Ja, dus wat ik ermee ga doen, daar moet ik nog even over nadenken. Maar die gaat zeker goed komen. Want jij komt uit Supergewald. Ja, ik kom uit Siebengold. Ja, mooi hè? Mooi hè? En daar vier je dus ook altijd vasteloven? Ja, zeker. Ja, daar vieren we vastelovend. Ja. Gek. Ja, en we ja. hebben nou jubileumjaar, 6 keer 11. Dus dat gaat zeker goed komen. Helemaal goed verpast dan. Ja, dus ja, Dan van harte gefeliciteerd. dankjewel. En dan is die sambafoon, en het vastelovensgoed is voor jou. Ja, dankjewel. Super. Helaas, Ah, net te laat, jammer, net te laat. jammer. Maar we hebben morgen, overmorgen, dag daarna nog Ja, is meer vast kansen. Zuid-Limburg. Nou nee, dat ga ik niet zeggen. We zijn nog op 5 verschillende plekken. En we zijn dus morgen weer terug met een nieuwe livestream, een nieuwe locatie. Dus vooral vanaf morgen vroeg goed opletten. En wie weet zijn we bij jou in de buurt of moet je gewoon een stukje rijden. En voor de hints, ja, misschien moeten we dat nog even doen. We hadden inderdaad 2 hints vandaag. Eentje was, de eentje ben ik vergeten. Eentje was geen heuvels, maar, dat is heel makkelijk, bergen. En die andere was, men loopt hier niet graag alleen. Of men loopt hier niet alleen. En die was natuurlijk gerefereerd naar de Einzelganger-optocht dat eigenlijk in 2021 hier in Afferden zou plaatsvinden. Dus die twee samen kwamen hier op deze prachtige locatie uit. Maar morgen zijn we terug met een nieuwe plek. Tot dan.